Het zucht er van een beetje goed uit. De zinnen erbij, droeg waar, flink wat zinnen ik en uiteindelijk wel een noffelijke dag. Nou ja, het waait nog wat stevig. De temperaturen van de middag zouden bij de zon of de 8 graden hinnen. En dan de wind, die komt uit het westen-noordwesten, maar meer en meer noordwest. En die zal matig en vrij krachtig wezen. In het kust- en waardgebied eerst nog krachtig. En misschien betekent nog wel even hut. En dan joen en vannacht droeg waar. Helder waar, opklarend, de wind neemt touw, meer de provincie zeg maar het loon in. Een matige of zwakke wind en aan de kust in het waardgebied nog altijd een vrij krachtige of krachtige wind uit het noorden en het noordwesten waait. En toch dat die wind voortvalt op het Vesterloon, gaan we richting 0 of +1. Budget vroegstående groen, maar dat budget ik misschien op plakken een beetje glijdend en aan de oorkant het wordt vannacht en manier autorutten schrijven.